wie Cindy. Miskien kan Cindy haar 'n drol of 2 help. Ja, jullie kan ons mensen kom kuier hier in Islands. Ik is al je praat zo Afrikaans. Ik heb dat tankel. Maar wat is hier? Maar, meid. Dankie, Chom. Ik wil zo'n beetje mentor met Kossie. Ik kan zeggen, dat is goed voor mij. Dat helpt me voor de suiker op te nemen. Oliver. Je lijkt bij je goed. Hoe gaat het met jij? Ah, hij is alright, Chom. Ik kom niks. Ik terug van de kant op iets af. Hoe gaat het met Ish? Ja, nou laat gaan we aan jong. Eerst toen was er die drugs. En toen Joel. Nou, zei je dat? Ah, ik heb jou gaan zeggen. Goeie, net ik zit Sibira die dan was vrij. Anyway, je gewoon aan het die man is afgesterven. Wat dat vind je? Kala sa anti mo van klimat zijn. Oei, je hebt toch wel niet zo zeggen. Your life is short, joh. Maar roem mij eens, die is nogal heel pregnant van die man. Die zet Chomi af. My nerves. Of hij op de top. Ja, joh, ik zie joh. Hi, Maria. Huh? Maar ik let me. Je lijkt dingen. En je vindt echt lijkt olbrand. Ik moet net goed uit die spice gaan kopen bij Tabzi. Ja, nou, dit is apparent. Nee. Maar als er echt jongen gaat bel, ik zal weer gaan checken met mijn rijrol af. Nee, als er echt ja bel, maar mijn nummer is officieel. Als er echt jongen, gaan bel, maar ik weet niet. Daar dan goed tegen dit, dan ga ik niet komen sturen. Check jongen, het gedaan hè? Oké. Ga ik de woord van hem doen al. Ja. Toedat. Wat ben je? Daar is iets wat niemand geweet het. En dit is dat Nola en Ish al van mekaar bogies maak. Hulle het net gevraag vir die regte opportunity, sodat hulle mekaar kan vang. En vandag het hy opportunity op homself na vore laat. Ish lê gewoonlik op die couch en hy is besig op Facebook. Een klop aan die deur laat op wakker skrik. Ja, hij komt maar, hij komt. Hij heeft gewoon een lang geleden of zo uitgegeven, ja? Maar je kunt niks meer alleen. Maar hoe is het begin? Ik moet je iets zeggen. Dat is niet aan. Ik slaap nog weer. Relax net lekker. Stel ik maar zijn naam mee van die Sino Maraj. Sino Tjebelong. Ja, ik was gewoon voor. Ik ben met de white, zie je? Jetzt bin ich so blass, jetzt bin ich wieder alt. Das ist eigentlich schon Number 1. Ik verstaan muziek, hè? Ja, je mag ze niet meer kennen, hè? Oh, dat is dat ding, maar ik weet niet meer. Maar ik zit net zo aan. Het is ook niet meer goed te vatten van je, man. Awa, wie vat jij, nee? Moet je maar zeggen, ik krijg voor die nonsens dat je ook kan praten. Denk ik, voor die nonsens dat praat ik op te vatten. Kijk, praat met haar op dit moment. Nou, dat gaat je waar. Niet vast, man. Moest niet. En dat is
Sit jy vir my hier kom vang en dan vat? Nou kom jy na toe gekom. Om te kom sit 'n nonsens praat jy dit. Dis was nie kom nie. Hoe so styf is man? Dis nie dan kom aan iemand hier. Ek moet nie goed te vra wat is baie onspesiaal so by jou. Ora nou weet jy wat hè? Loop. Ek het nie vir jou gesê nie. Ek moet so doen wat ek doen. Sim, mas isso vai ser antes de comer. Mal bleu. Não sabe lá, tem toque. Nih, ya kan sudah ketemu. Siapa nih jatuh? Eko. Eko man. Ek het nog gekom vir baie goed en ek soek net vir jou, want ek wil dokter toe gaan en ek loop die kliniek nie. Wat heb je nou gezegd hier naartoe komen? Wat is die van je af? Het is niet voor mij. Ek, papi, gaan laat vang. Sien jy die kind het ek alleen gemaak nie. Ek sê lê hier op te stap vir die stasie toe nie. Ek sê jou wys, die sal se pot betaal jy. Alright, weet je wat hè? Als je daar komt, stuur me een call, want ik is op deze gaan. Yes. Blijf Speel meer detail. Ek kan een en een by mekaar sit. Arme Cindy. Shame. So, dis nou toe aan ou nis, né? Daar is nie meer goed te kultuur. Hey there, Paula. What are you doing here? Nee man, Cindy. Lola zo pas, net op 6 uur Lola in de straat gaat lopen. Paula, did she have to come all this way to tell you this? And since when are the two of you friends? Ah, maar Cindy, je moet je missus mee, je missus. Staan hier, ik wil nog gewoon hier. Ga niet naar die zomaar. En you? Kan jij zo niet nu komen met jou? Cindy, wat heb je gemaakt? Is het zo bij die voor me conceren? Cindy, ga me niet los, ik zeg je. Ik zal veel bij jou los. Ik zal het zien. What are you going to show me? Ik stuur voor jou. En ik wil dat ik het doen. Cindy. Ash, you love me with a camera geroest dan. Maar als ik het nog doe, dan zal ik het zeggen. Nooit. Wat kan is? Cindy, wat gaat er niet zo? Praat. Wat gaat er maar? Nee man, die vrouw die van de Spaanse vertellen dat ze dit gaan met los in van. Ah, ik ken Cindy zo never nooit die los te meer. Nee man, Cindy. ze hebben van de Spaanse ze kreeg van Lola hier. Van Lola! Lola heeft niks meer, bra. Zie je dat gebeuren? Tot vandaag toe. Ze hebben net al bezig te zijn, ze hebben Lola in de straat laten lopen. Toen wist ze dat ze niet goed was. En hij kwam Renata hier in en kreeg van Lola hier. Maar Renata zou niet gaan om Cindy. Yo, je bra. Je podemos sordenken op bra. Ja, ze doen. Ik wist dat je waar gebeurde. Ze praten ja, ze gaan me los in water. Nou, wat nu is? En hoe je wat nu? Ik ga erop mee mee, bro. Bra, maar wat is hij gaan naar stier? En dan geroest dat. Bra, en een beetje binnen. We zijn gewoon zo spaan. Of iets, verstaan niet meer, bra. Los, ik heb al gedachten van hem. Maar nooit geen enkele gedachten van jou, man. En ik wil me goed iets op me mee, bro. Ah, bra. Zie wat er, bra. Al ga je me een koffert, nee. Kantoor tot kantoor. Als een span. Bra. Wees er dat je wel een beetje change, bra. Sta je niet eens. Alright, maar weet je, we praten even na. Zij wat ik voor jou gezegd. Want voor mij was het niet om skia. Sandy. And they found you the first time. Zie je wat praten?
Bra, hier is ook met je ons family, na kar, na huis. Is het niet? Nee, zo, bro. Maar, gaan we extra gaan zoeken. En oorlog waar ik kom zelf is sorry. Dit is een zwart of witte wees, dan zit er wat om zwart te wees. Oh, maar ze zijn viva. Bra. Daarom dat was een niks. Je wereld gaan aan naar buitenkant, bra. Hé, wat is het? Ik moet net opstaan. Je zegt, heb eens op hier zo. Staan je man, bra. Nee, je praat feiten, maar zeg Zeg je, bra. Kijk. Ik kreeg 3 typen bushes. 3 maatregelen. Ik kreeg een loper. Hey. Een loper. Ik ga een vrouw pompen en pers. Hij wil je werk niet. Hij is dronk. Hij is bleek lees. Dus mijn bra. En kreeg een ander type busje nog. Ik had dus een foto. Je verstaat hem. Ik zei, je kon er aan. Ik heb niet buiten gezien, ja. En hij zo. En kreeg een busje. Opstaan voor die community, verstaan je? Zo zeg ik ga een change maken zo. Verstaan je me, bro? Nee, verstaan dat, zeg, bro. Maar hoe praat je nu eerst al die groepjes? Ik ben respectelijk met een half uur gestaan in de... Meneer Gejole, meneer Gepateerd. Die barang was ik zeker nog een lawyer geweest. Ja, bra. Je praat waarheid, maar kijk, proper lawyers. Stom lawyers in die stress. Dokters. Mijn vrouw sokkersbureaus, wat die typen, wat? Om bezig naar de kindkampelen. Verstaan je me, bra? Mijn vrouw, kom eens eens hoe ons leven, man, mijn vrouw. Verstaan je, bra? Kom eens eens in ons leven. Ik zeg, mijn vrouw, je is zomaar een schroevendraaier. Maar het is bedrijf, bra. Dit is ook nog een vrouw. Wie heeft dit niet zo? Although there are many talented people in colored communities, advancements have been hampered by infighting, bigotry, and the blind recourse in the colored commandments. Frankly, I do not believe or adhere to these colored commandments. It was just stereotypes and perceptions that were born into a community that were never allowed to develop their own identity. It was stunted. But now, it's time for change. Ha! Cinderella! Beter as hierdie toe. My sister! So, my skat. Kom, ek en jy begin van voor. Ons vergeet van jou gehoordery, die sosiale maar ons fokus net op ons twee. Is jy nog lief van my? Ah, je kent ik is net niet lief. Jy kan verreg. Ik heb verenigd. Maar wie wat? Typisch Carlets! Wie wat ek kyk na sommer wie? Wat? Wat sal ek as ons nie kerk kan? Wat sê wat? Kom ons sommer saam in die kerk toe Sondag op. Ga jy bekeer? Ik zal voor hem bekeren als ik jou was. Hé, wat? Ben je niet goed eten zo nee? Je check je morgen. Dank je wel. Ja, yo. Dat is ook maar harap hoor. Ik moest er niet helemaal.